Omodele lenge tashtile sama debu inya girewa yo. Ta tanda ngege tanda nitung yoya chi dejo jorwa. Hondi chilo mi chi ge ne pepe tolia tatang kande chi yemeda. Ani pepa kolya kasi chaku go yeme. En tanzo kolenge nitung chi sebi. Nitung de kande sebi sna ta ngarang iyon la ta di mi lungba mi na da chilo mi na da tanzo lia ni keja ti che ni pepa tolia tatang kande jeme. 니 permittenzo konsolgieta tanda pado kasi ngosingyo na kandechi tongbiyo me ontenso kolea keja tv ani ta keja tsa chiwarati manche ngarange yeyo ta ngoshimba laura ngaranda dewa yo ta shimba chi keja tigando na konzo haku marwa ya che marwa tende sonsa ngarang yeyo la na jo dewa yo pena ngarang ta tanda mison la dewa ti sabi 단도 미숨라 도와주대요. 얘나 미숨 시 제말이야 저러와 원데 파트 2 세세이 심바 디나 참말루나 망다기도 근데 손자 하나 단당이 미숨리야 도와당비 다 단쇼도 지나 니가지 진다레 진다지메제 아니 진다 초가제 한디 타마텔리아 나도 낭라 참마조가 요니 모란 벨지움이 말이 이나 추로미레 모란 라베니케 자티비 간스나 모라 페퍼 마보냐도 레가 치뉴도 Pepakola mambo hakoni jirisha amuranlia keja tv ani kuranzo sansu chiora tanzo detina la maluya yi penata manzo tamazo ni rotina pepakol shira hago mundo yine ta pepa permit so mara nyamdo lega chinyudo ani konzo kolya mo sansu karshi gido chiranzo inji mini ani nyerona shyayi ani nyembo yonya girewa yo ani tamapado zirona antinashi dikachi part 2 lan legiyo ani die motuji zirona part 2 nala tando nganzo jajo tolan dewa mambo yonye ani jajo papa mambo moshinge ani tende status la lagura city hall la lega chini chikche ani jajo bage kei tola gela chikche ani shimba ani ngarangeta nanju lega lero tanda lero tilebini kejatia yin kaslamura pepa gawo yore and this monza anchina bag mutu chene sirona che shwe thamabado ani tringanya ngara ye jinda jine tambo an la kejatia yin ani dus we gaan beginnen met vragen naar Aan. Dus Aan, goedemorgen. Goedemorgen. Mijn eerste vraag vandaag is: wanneer hebben wij elkaar leren kennen en hoe? We hebben elkaar leren kennen, denk ik, in 2009. Toen mijn man jou eigenlijk aanvaard heeft in de winkel Björn Borg in Oostende. En tot op heden hebben we daar absoluut geen spijt van, ook al hebben wij nu de winkel niet meer. Eigenlijk mag ik zeggen dat jij tot nu toe de beste werknemster bent dat wij ooit gehad hebben. Dank je wel. Altijd heel professioneel, heel lief, bereidwillig. En ook al ken ik geen andere Tibetanen, ik denk dat ik door jou een heel mooi beeld gekregen heb van hoe Tibetanen zijn. Dank je wel. Ik heb jou ook horen vertellen wat je allemaal gedaan hebt om in België te geraken, welke moeilijke weg je hebt moeten doorstaan. Dus dat verwonderde mij wel, want ik wist niet zoveel van Tibet. Ik heb daar dan ook een klein beetje over opgezocht. En ik wist wel het een en het ander van Tibet, van het boeddhisme, de Dalai Lama. Iedereen kent dat eigenlijk, de basis. Ja. Maar het heeft mij verwonderd dat Tibet eigenlijk zo onderdrukt is door China. Ik vind dat eigenlijk wel heel erg. Dus chapeau voor jou dat je dat nog uitdraagt. En ik denk dat als je zo dan een beetje op social media kijkt en een beetje opzoekt over Tibet, dat je eigenlijk wel ziet hoe mooi de mensen zijn eigenlijk in Tibet. Maar niet alleen uiterlijk, maar voornamelijk innerlijk. Ja. Dus dat heeft mij wel verwonderd en dat vind ik heel leuk. Dankjewel, Aan. Voilà. Ik heb nog één klein vraagje. Dus ken jij nog enig andere Tibetanen die hier in België wonen dan ik? Nee, eigenlijk niet echt. Ik denk wel dat... ik werk in de KBC-bank ook.
Ik denk wel dat wij misschien wel wat Tibetanen hebben, maar dat is heel basis, dat is gewoon hallo zeggen aan het loket, dus ik ken die mensen eigenlijk niet. Nee. Dus buiten jou. Ja, dus gedragen van de Tibetanen ken je niet eigenlijk, behalve ik. Ja. Maar ik denk, als ik jou ken, dat ik dat een beetje mag veralgemenen naar de Tibetanen. Dus, en ik dank u dat ik u mocht vandaag interviewen. En het is heel fijn om heel veel positieve commentaartjes te horen. En toch nog heel veel over Tibet weet. Het is niet alleen hoe jij bent, maar ook in de winkel vind ik dat je tot nu toe, ik zeg het al, de beste werknemster geweest bent. En dat je zowel professioneel bent, maar dat je ook oog hebt voor detail. Dat je heel modebewust bent. Ook je manier van kleden. Je draagt Björn Borg, maar dan op jouw eigen manier. Dus dat vind ik altijd heel leuk. Dank u wel. Ja. Mijn naam is Bart Keurmans. Ik ben de man van Anne Paternoster, de dame die ook al in een interview vermeld wordt. Ik ben vader van een dochter van 21 en een voormalige baas van de firma waar Ladon bij gewerkt heeft. Ja. Mijn eerste vraag is, wanneer ben ik bij jullie terechtgekomen en hoe? In 2008 is Ladon, denk ik, bij ons de winkel ingestapt om haar voor te stellen om te komen werken bij ons. We hadden toen nood aan een goede kracht en ik was onmiddellijk gecharmeerd. Het is niet omdat Ladon Tibetaans is en misschien op dat moment de taal niet zo machtig was, dat ik gezegd heb, nee, dat kan niet, maar je zag direct dat dat een dame was met heel veel potentieel, de juiste ingesteldheid. En uiteraard ook een prachtige verschijning, wat niet onbelangrijk is in de modewereld. Ja, dank u wel. En Bart, ken je enig andere Tibetanen voor mij in België? Nee, ik had nog nooit een Tibetaan ontmoet, nog nooit het geluk gehad van een Tibetaan te ontmoeten. Ik weet wel dat er een kleine gemeenschap is van Tibetanen in België. Ik denk niet dat dat zo groot is. Maar mijn indruk is alleszins dat het fantastische mensen zijn. Dankjewel. Ja, dus na het leren kennen van mij, wat is jouw eigenlijk indruk over de Tibetanen? Ik ben niet ongeletterd en had wel wat informatie bij elkaar geraapt in de loop der jaren over wat Tibet had toegestaan. Dus ik wist niet waar ik mee moest aan verwachten. Wat ik gemerkt heb is dat het een volk is, of dat het mensen zijn, en zeker dan Ladon, die zeer zacht zijn. Zeer meelevend zijn, zeer plichtsbewust. Die toch anders in het leven staan dan wij zelf Belgen in het leven staan. Wij zijn misschien zeer materialistisch, of toch een groot deel van de Belgen is zeer materialistisch ingesteld. Terwijl ik de indruk heb dat Tibetanen ook andere dimensies, het geloof en het omgaan met mensen bijzonder belangrijk vinden. Iets waar wij heel veel van kunnen leren. Ja. Ik denk dat dat voor mij eigenlijk een eer is dat ik Tibetanen, en dan zeker door Ladon, heb mogen leren kennen en een beetje meer de mens achter het volk heb mogen ontdekken. Ja, dankjewel. Dankjewel Bart. Nu mijn laatste vraag is, heb je enig informatie over Tibet in de vlek van politiek probleem en... Spijtig genoeg heb ik moeten vaststellen dat ik denk dat het in de jaren 50 was of 60 dat China zijn poot in Tibet gezet heeft. Hoofdzakelijk een boeddhistisch volk is. En wetende dat dus Maoïsme, Taoïsme, dat Chinezen eigenlijk geen respect hebben voor de enige godsdienst, dat het voor die mensen bijzonder zwaar zou moeten geweest zijn. Heel erg bedankt voor de korte interview. Free Tibet, Free Tibet. Yes, Tibet. Oké, dankjewel. Nyamdala ngara nang kache tsama zoni ropa chega yuni jiore dunala tema chile gore amora milia mariam lagore amora ani tanda
준준지 다든서 거리야 기자 뒤에 뒤에 아니 oké, Mariam, hallo. Hallo. Mariam, dus jij gaat in het Nederlands praten, ja? Ja. Oké. Dus mijn eerste vraag naar jou is, wanneer ben jij naar België gekomen? Ik kom naar België in 2010. 2010, En ja. ik ben 10 jaar hier. Ja. Ik kom uit Tunesië. Ah, super. En hoe voel je je hier? Woon je graag hier in België? Ja, natuurlijk. Ja, ik woon graag hier. Het is veel vriendelijk. Ze zijn vriendelijk, ja, België. Oké. Ja. En ken jij enig Tibetanen die hier in België wonen? Ja. Ik Veel? ben gewerkt vroeger met de mensen van Tibet. Ja, En veel te veel braaf mensen. Tibetanen zijn Ja. braaf. Oké. Goed, leuk om te horen. En dan, oké, Mariam, nog Ja. 2 vragen. Dus heb jij nog kinderen of familie hier in België? Ja, ik heb 2 kindjes. Ja. Een meisje van 7 jaar en een kleine jongen van 2 jaar. Ah ja, en wonen ze hier graag? Kinderen zijn hier geboren? Natuurlijk, ja. Ja. Het is geboren hier. Ah, hè. super. Ja. En jouw familie, wonen ze? Nee, mijn familie wonen in Tunesië. En ga je soms gaan bezoeken? Ja, elke jaar. Maar deze jaar met de corona? Is niet gelukt. Nee. Nee. Ja, iedereen, nee. Ja. Oké, dan weet je toevallig iets meer over Tibet? Ja, ik weet het Himalaya. Himalaya, Ja. ja. En nee, met de China's. China, ja. En, ja. Probleem met de China? Ja. Probleem met de China. China graag Tibet pakken zo. Ja. En Ja. Tibet is vrij. Tibet is vrij. Ja. Dus free Tibet. Vrij Tibet. Ja. Ja. Oké, dankjewel Mariam. Graag gedaan. Tot volgende keer, hè? Ja, tot Dankjewel. volgende keer. Tada. Dag. Okay, and Jinambata, Nintunda Tabri, and Tuchina, and Igawo Chuya Grevayo. Tanda Yuya Dinjogi Ninton Jorba, on Tia, Misson Liakitia, Laimat and Gilabanashi, and in Jopal Legere, Pachijima Dunatwa, Suetugo Gire, and Tinashi Tea Bene Mutuchi Sirona, Chidangazo Peba, Belgium Nalola Peba, Pembo Yorwa, Manshura Chichadi, the Yorolumba Nalola Peba, and the Nesonza, and the Pekachimbo Tonso. 아니 나도 배바지 임베시고 아니 내가 가르치비나 다 범위라에 저라 온데 빼고 갈라 키제 내가 간데지 제비나 아니 야가지 미시 두가지 제기를 쌍기민도 이치 자세자니 자요 안티 마세탕 아주 칠로 롱바지라 되기 여자 안티 롱바디까지 튼다 뒤조 로단도단 참아서서 케레인제 디시송 제고 앞에 같이 뭐 통도 아니 디다냠도 인데 인아조 답 먼저 투모 마인 베게다 체조라나 지요라 랑도르 라이조라 티템바 마제와지 디셈라 샤지 제비바이나 아니 가조 강에 나이메 티기르 상문도 가드이나 미기 따당 미기 베바 베메던 졸 칸디 야볼라기도 베 셈바상도 카오 아니 촐루 요르 든데스 라이도아 안지나바 님보요야 그래와요 아니 디제만 통데 디베는 무트지나 따로치 엔디 제만 통데 파치에 디든탕게 단주도알라 레기요 그래 상도 아니 투제나